Vooral studentenkeukens binnen vaak net de skeerste. En dat hield ik voor dit studentenhuis in Ljouwt. Nou, dat is onze keuken. Hoe belangrijk vinden jullie hygiëne hier? Ja, we houden gewoon rekening mee we moeten gewoon 1 keer per week schoonmaken. En dat is eigenlijk meestal wat we doen met hygiëne. Wanneer hebben jullie schoongemaakt voor het laatst? Vrijdag. Deze keuken vrijdag. Dus 3 dagen geleden. De skeerste keuken van Friesland is misschien wel die van ziekenhuis Jongenskans op het Jereveen. Elk item wordt weer skinmaatje. Daar gebruiken we gewoon een sapje voor en als we kleren dan maken we een sapje. Maar die Fransen uit Ljouwt had jarenlang skiermaakster west. Zij had zelfs natuurlijk een heel skieroorjocht. Even lekker met hoekje eroverheen, nou dan is het weer lekker fris. En de bacteriën weer lekker dood. Gaat de minister vooral om de bacteriën en meestal op het gevaar wijzen van smargoorjochtdoekjes. Terjochten, zo ze in de keuken van ziekenhuis Jongenskans. Ik denk wel dat ze er wat hebben. Want het gevaar zit in een Lieds hoekje. Bijgelijk een restje eten van Juster. Een paar dagen besteed ik gewoon op de aanrecht en dan de dag erop weer het warm maken. Ja, dat komt net goed. Daar word ik er meest ziek van. En inderdaad, het schoteldoekje, dat is ook een item, denk ik. Dat is ook een bacteriebron. En ik heb daar een stapel. Nou, dat ben mijn doekjes. En elke dag een skin? Elke dag een schoon, nee. Nou, en 2 keer in de week was je, dan heb je weer een stapel. Dus je kan maar uitpakken. Ik al had Fransen de zaak goed op water. Zij vindt dat het ministerie neer te krijgen had, maar de hygiëne in haar keuken. Daarvoor moet je wel goed om denken, zo is het niet. Maar het heeft ze niet met te bemoeien, vind ik. Nee, er zijn wel andere dingen waar ze zich druk om maken kan. Op de website van het voedingscentrum staan concrete tips om de keuken goed schoon te houden. Maar of dat nou doel had? Ja. Goh, dat heeft mijn moeder ook gezegd toen ik klein was. Ga je meer poetsen door zo'n campagne? Ik ga niet poetsen door een campagne. Ik denk eerder dat ik ga meer van poetsen van als iets goeds fout gaat. Met zandpas ga ik denk ik poetsen.